Dit werk ga ik eigenlijk niet glazuren, dus het wordt gewoon de pure klei en daarom zit er veel chamotte in. Dus de chamotte zorgt ervoor dat het werk goed stevig is, maar ook dat er een bepaalde structuur in zit. Hier ben ik al een beetje begonnen, dus het werk is al wat ondersteund. Ik ondersteun mijn werken altijd met zo'n doeken die tegelijk ook wat vocht opnemen, maar die ervoor zorgen dat het niet inzakt terwijl dat ik aan het opbouwen ben. Dus tijdens het opbouwen wordt er ook constant glad getrokken, zodanig dat we nadien niet te veel werk hebben om te schuren en zo. Ik ben van plan dan nu achteraan verder te doen. Dus ga ik hier een holte in maken. En dan doen we zo voort. De klei is nog mooi zacht, dus is nog goed hanteerbaar. En dan gaan we opbouwen. Ik ben altijd mijn instrument kwijt. Ik probeer altijd zachte vorm te creëren, dus mijn werken zijn nooit rechthoekig of vierkant of zo, dus het zijn eigenlijk altijd met ronde vormen dat ik werk. Ik bereid ook niet voor, in die zin dat ik geen voorontwerp maak. Dus ik zie wat dat de vorm naartoe gaat en dan bouw ik daarop verder. Soms wil ik een bepaalde hoogte of een bepaalde grootte bereiken, maar dan protesteert de klei soms door de scheuren of waardoor dat ik eigenlijk echt wel moet rekening houden met de droogtijd. Je kan niet op 1, 2, 3 een werk af hebben, zeker niet. Daarom heb ik hier ook wat voorbereid, zodanig dat er al wat stevigheid in het stuk zit, anders zakt het in. Dus een werk is ongeveer toch heeft een week nodig om opgebouwd te zijn. En nadien nog zeker een week om te drogen. Dus het is belangrijk dat er geen lucht tussen de verschillende lagen ligt. Anders springt of barst het.
Die klei is super gemakkelijk om mee te werken. Dat is echt wel een plezier. Dat is ook klei die hoog mag gebakken worden, die buiten mag eigenlijk in de winter. Dus die strakheid van die vorm is belangrijk. Het mag niet ingezakt zijn, het moet echt wel een strakke lijn vormen. Ja. Dus dat stuk wordt geschuurd totdat alles strak staat en totdat eigenlijk al de putjes eruit zijn. Dus hier is nog niet goed, maar dat is soms urenwerk. Dus om een groot stuk te schuren heb ik een hele namiddag nodig hoor. Dus hier gaat dat wel wat vlotter gaan, maar er zijn nog putjes in, dus dat moet er allemaal uit. Dus alles moet heel strak staan. Dus dat werkje is nu helemaal strak geschuurd. Staat ook helemaal glad, zonder putjes. En dan ga ik een basiskleur geven voordat het eigenlijk zijn definitief kleur heeft. En waarom doe je dat? Gewoon om niet te veel lagen te moeten geven met het glazuur. Dus dat is een onhouden met een blauw petrolkleurig pigment. Een zachte borstel is belangrijk. Zodanig dat we niet veel strepen hebben. Dreams come true in blue Hawaii, and mine could all come true this magic night of nights with you. Het stuk is nu wel heel fragiel, dus bij de minste tik kan er een stuk afbreken. Die is nog niet gebakken, dus het is heel gevoelig. Come with me while the moon is on the sea. The night is young and so are we. Dreams come true in blue Hawaii, and mine could all come true this lovely night of
die even drogen en dan is hij eigenlijk klaar om voor de biscuitbak. Dus dat werk wordt gestookt op 960 graden. Zodat de klei echt keramiek wordt. Hè. Het is nog warm. Het is te wat. Dus de werken die ik maak komen eigenlijk over het algemeen vanuit een gevoel. Ik heb ook heel veel bewondering voor de natuur en voor architectuur, zoals van Calatrava en Zaha Hadid, die prachtige gebouwen maken. Dus die altijd die glooiende vormen hebben en dat spreekt mij wel aan. Dus dat kun je ook zien in die werken. Dus de natuur ook. Er zijn verschillende planten die echt hele mooie structuren hebben, prachtige kleuren ook. En dat wil ik wel een beetje weergeven in mijn werk. Zonder daarom in detail te gaan, maar gewoon de algemene vormen. Ik zeg, het komt vooral vanuit een gevoel, dus ik bouw op en ik zie wel waar ik uitkom. Het geheel moet strak staan, maar het moet ook kloppen. Dus als je het stuk omdraait, dan moet het even mooi zijn dan dat je het op een gewone manier zet. Dus mijn werken zijn eigenlijk langs alle kanten volledig afgewerkt, dus kunnen eigenlijk op allerlei manieren op een sokkeltje staan of zo. Ik ben de glazuur nog wat aan het omroeren. En dan wordt die nog een keer gefilterd, door een zeef gehaald. Ik ga het zeefje gaan halen. Dus glazuur wordt nog een keer door een zeefje gehaald, om zeker alle stukjes of eventuele onzuiverheden eruit te halen.